Schoonspringster Inge Jansen uit Maasbracht is bij de Olympische Spelen in Tokio als eerste Nederlander ooit als vijfde geëindigd in de finale van de 3 meter plank. ML5 bezocht haar in haar huidige woonplaats Eindhoven. Ik ben hier begonnen toen ik 12 was. Voor die tijd heb ik geturnd en op een gegeven moment vond ik turnen niet meer leuk. En toen zei mijn fysio, je moet maar eens een keer gaan kijken bij het schoonspringen of trampolinespringen. Aangezien ik goed was in de salto's maken. En toen ben ik met mijn ouders hier naartoe gereden en heb ik 1 training gedaan. En toen zei ik al, ik vind het helemaal fantastisch. Toen ben ik bij PSV begonnen. En na een paar maanden is de Nederlandse bondscoach naar mijn ouders toegestapt en heeft gezegd, jouw dochter heeft veel talent en ik wil haar graag gaan trainen. Toen ben ik al meteen bij het Nederlands team begonnen met trainen. Eigenlijk ben ik dan nooit meer uitgegaan. Nou, 27 en nog steeds bij het Nederlands team. Wat moet je ervoor kunnen om goed te kunnen schoonspringen? Schoonspringen is een sport waar je veel kracht bij nodig hebt. Je moet daar heel lenig voor zijn. Je moet heel je lichaam goed onder controle hebben, explosief zijn. Dus er komen best wel veel factoren bij kijken. Het ziet er heel mooi uit, maar het is een hele krachtige sport. Dus je hebt ook zeker wel echt je kracht nodig. Ja. Dus je leert niet alleen om mooi naar beneden te springen, hè? Maar je krijgt heel veel soorten trainingen. Ja, onze trainingen zijn verdeeld tussen krachttraining, droogtraining en watertraining. We hebben 3 keer in de week krachttraining en dan zijn we ook echt met zware kilo's aan het squatten. Dus echt rond de 100 kilo zijn we wel aan het squatten. En dan heb je droogtraining, waar we onze warming-up doen. En dan doen we ook veel salto's op matten, een beetje zoals turnen. En dan de andere procent, dat is echt dat we in het water onze sprongen aan het trainen zijn. Dus het is echt wel goed verdeeld. Ja. Nou zien we allemaal heel erg mooie, ik zou het bijna kunstjes willen noemen. Die bedenk je waarschijnlijk niet zelf. Die zijn, zeker als je voor het Olympisch goud gaat, zal het wel al van tevoren bedacht zijn, dat moet je kunnen, dat moet je laten zien. Werkt dat zo? Alle sprongen, we hebben natuurlijk 5 sprongen die we moeten doen. En er zijn allemaal verschillende richtingen. Je wilt natuurlijk het hoogst haalbare doen, dus je gaat gewoon proberen hoe moeilijk je kan. Voor de vrouwen is dat meestal alle richtingen 2,5 gehoekt en voorwaarts meestal 3,5. Dus het is eigenlijk wel al een beetje bepaald met wat je kan doen. Alleen als je een hele explosieve vrouw bent, kan je natuurlijk wel wat extra's doen. Maar dat ligt maar net aan wat jouw eigen lijf aan kan. Maar in principe is het wel dat alle vrouwen enigszins dezelfde sprongen doen. Ja. Je hebt de 5e plaats bereikt in de finale. Dat was voor jou heel bijzonder. De meeste gaan voor het goud. Misschien ga je er uiteindelijk ook wel een keer voor. Maar voor jou was dit al heel erg veel. Je straalde ook van je af. Waarom was dat voor jou zo bijzonder? Een 5e plek is nog nooit gehaald in Nederland op Olympische Spelen. Dus daar was ik gewoon super trots op. Goud is gewoon eigenlijk niet te doen in onze sport. Dat moet er echt wel zoiets grandioos gebeuren om dat te bereiken. Dus voor mij was die 5e plek was gewoon echt als een medaille, aangezien het gewoon echt vrijwel onmogelijk is om Olympisch kampioen te worden. De Chinezen die staan gewoon echt ver aan top. Dus een 5e plek, ja, dat voelde gewoon echt als een medaille voor mij. En natuurlijk wat pittigere jaren gehad met corona ook. En keihard voor getraind om hier te komen staan. En dan uiteindelijk een 5e plek behalen, ja, dat was voor mij echt goud. Hoe was het in Japan? Ja goed, we weten het resultaat. Maar u hoort, zeker als je hier in Nederland zit, hoor je van alles, hè, die corona speelde. Hoe heb je dat ervaren? Vanwege het corona op de Olympische Spelen viel het voor mij wel mee. Je bereidt je er natuurlijk op voor dat je je mondmasker elke keer opdoet, je handen moet ontsmetten. En je weet dat het gewoon misschien een andere speler wordt. Maar ik had me er zodoende op ingesteld dat het voor mij eigenlijk alleen maar meeviel. Je bent er natuurlijk voor jezelf, dus je wilt graag goed presteren. Dus je past gewoon goed op. En normaal gesproken, als je dan nog geen wedstrijden hebt, dan kan je naar andere wedstrijden kijken. Dat kon dus nu niet. Toen ik vrij was, zat ik ook echt in mijn appartement, omdat ik gewoon bij de mensen uit de buurt wou blijven, omdat ik gewoon niet besmet wou worden. En we worden echt elke dag werden we getest. Dus
Maar buiten alles is mijn ervaring absoluut niet minder vanwege het corona. Ja, we moesten gewoon opletten, maar daar zijn we uiteindelijk wel aan gewend na de afgelopen 2 jaar. Want hoeveel dagen ben je daar gebleven? Ik ben 14 dagen daar geweest. Want als je de laatste wedstrijd hebt gedaan, dan ga je ook naar huis, hè? Ja, laatste wedstrijd, dan moet je binnen 48 uur word je naar huis gestuurd. Dus dat was wel heel jammer. Zo heb ik mijn teamgenootje niet kunnen aanmoedigen. Toen was ik helaas alweer thuis. Maar helaas, dat was wel heel jammer. Normaal gesproken blijf je dan wel gewoon daar. Ik hoorde op de radio ook nog wat gemopper over de kamers. Heb je dat ook ervaren? Ik hoorde je net zeggen dat je in een appartement zat, dus dat klinkt al beter. Nee, helemaal niet. Ik heb juist heel erg genoten. We hadden best wel een fijn groot appartement met een balkon. Dus ja, nee, ik heb het eigenlijk supergoed ervaren. En natuurlijk de kartonnen bennen sliepen ook supergoed. Dus voor mij was het een hele prettige ervaring. En het eten? Ja, het eten is gigantisch. Je hebt 1 grote zaal met 2 verdiepingen waar je kan eten. Je hebt echt alle soorten keukens die er zijn. Dus vooral heel veel. Dus je had heel veel keus. Nee, het eten was echt meer dan prima. Dan zit jij vast aan een dieet omdat je deze sport beoefent? Nee, ik heb geen dieet. Je moet natuurlijk altijd goed op je voeding letten. Maar ik heb het geluk dat ik gewoon heel erg hou van gezond eten. Dus ik heb in principe geen dieet. Maar natuurlijk als topsporter moet je wel goed opletten dat je genoeg eiwitten binnenkrijgt, koolhydraten binnenkrijgt. Dus uiteindelijk ben je wel veel bezig met je voeding. Al bij al een bijzondere ervaring. Was het voor jou de eerste keer dat je meedeed? Ja, het was de eerste keer dat ik meedeed. En het was echt de meest mooie ervaring die ik ooit in mijn leven tot nu toe heb mee mogen maken. En ik hoop nog meer van dit soort momenten te creëren. Maar het was wel echt het mooiste wat ik ooit heb gezien. Ja. En waar ga je nu aan werken? Nou, mijn wedstrijden beginnen gewoon weer binnenkort. Dus daar gaan we gewoon weer mee aan de slag. Dus gewoon weer lekker trainen en dan gaan we zien waar het ons brengt. En in haar vroegere woonplaats Maasbracht werd ze gehuldigd door een trotse burgemeester Strauss.